De Leeuwarden willen het hier goed aansluiten en komen er goed uit de startblokken. Het terugkoppen is van Nigel Roberta en Kevin van Kippersluis liek het op wij naar de 1-0. Maar si Scott kan pakt worden door Joel Drommel en ik in tweede instantie kan Isaac Calon er net bij. Een goede kans van Cambuur. En die ontsteert er vlak voor het skoft op een nij. Had de bal Pietje gelukkig voor de voeten komt van Kevin van Kippersluis. Die helpt uit. Scott wordt blokt. Dan zei het van Kippersluis dat het hands wie. Nou ja, het speelt je terug. Kevin Schindler helpt dat ook nog uit. En dan in de verhelling Kevin dat het Scott van Kippersluis wordt in de handkamer dat het geen hands is. Omdat de hand van Peet Bijen jonken het lichaam zit. Na een uur spelen let Twente hem dan voor het eerst zien in onvallend opzog. Het is Aitor Cantalapiedra, de rechtsboeten. Komt naar binnen, had een goed schot maar links en krijgt van de Cambuur-verdedigers alle rondte om u te heljen. En dat dochter eerlijk is eerlijk heel knap. Hij zit na 60 minuten de 1-0 binnen voor FC Twente. En als je weet dat die Aitor Cantalapiedra in de jeugdspelen had bij Barcelona, moet je hem net zo vrij letten. Zeker niet als je weet dat Aitor vanaf rechts naar binnen met zijn linkerbeen komt. Van tevoren afgesproken moet goed gedubbeld worden. Nou, dat was nog wel aan de orde. In de zin van dat we 1 tegen 2 hadden. Maar op het moment dat je met 1 tegen 2 bent en je zet geen druk op de bal. Ja, dan kleuterklas. Cambuur beziekt het dan nog wel in de laatste 10 minuten van de wedstrijd. Onder andere met een extra spits in de persoon van Karim Rossi. Die krijgt je de bal en helpt uit. Misschien Scott Git Njonken. Een vrije trap van Robert Schilder kan daar nog een kans op smieten. Hij slingert de bal de 16 in. Joel Drommel zit mis. Maar in tweede instantie kan de keeper de bal alsnog pakken. En dat betekent dat Cambuur de laatste thuiswedstrijd van 2018 maar 1-0 verliest van FC Twente. Cambuur zak het voort in de middenmoot. Kijk, tegen Eindhoven bijvoorbeeld, dat komt keihard aan. Omdat je het ook echt niet... Het was gewoon een totale off-day. Vandaag denk ik niet dat Twente het verdient om te winnen. Maar ja, het gebeurt wel.